Watch the phone. Skryf op jouw arm. Wacht, schrijf. Ik doe het gaan en dan wordt hij weer gebeurd. Vloei dan. Is het een video? Ja. Christian. Weet jij al? Doe Beperkt gekoeld. Zet hem maar, ja, van je tent. Wat voor? Ernstig in dat al. Je neus om een niet. En dan, als je zo brengt, dan zie je. Wil ik dat doen, dan draai je het en dan mag je zo af te landen. Dan zal je dat zien en dan is die plek van ons blij daar. Dan zit er maar iemand en dan zit er jou, weet jij. Wacht, zit stil. Tapelo, zit stil. Weet je precies. Dat kan het ook gebeuren. Anders bij je gewoon een keer. Vooral is het zo toen ik zo op school was. Dan zit je met wat voor, die plek waar het is. Nou, bij ons naar rond. Dan weet je die plek rond is. Video. Dat is de bergjes van je. En zo baie bome en een prachtige stad, want het zit zo.